Deze week tips voor boeren en tuinders. In plaats van altijd maar bomen in de grond te steken, probeer ook eens om het te bekijken vanuit hun perspectief. Robert Pollard van Guided by Voices deed dat ook, toen hij zong van I Am a Tree op hun album Mac Earwig uit 1997. Maar het kan natuurlijk zijn dat hij bedoelde dat hij out of his tree was. Want van die Pollard is geweten dat hij mad as a hatter is. Naar het schijnt is hij altijd zat en dan belt hij naar zichzelf om lallend ideeën voor liedjes in zijn antwoordapparaat te zingen. En soms belanden die ook gewoon zo op zijn platen. Ik overdrijf natuurlijk, want Guided by Voices maken ook heel mooie liedjes. Als een kruising tussen Pavement en The Who.